Nou, goeiedag allemaal. Daar zijn we weer. We staan hier weer. Het is nu een tijdje geleden dat we de opnames hebben gemaakt voor de foto's. Met ons gaat het momenteel eigenlijk best wel goed. We hebben natuurlijk heel veel cancelingen gehad van festivals. Maar we hebben toch ook een aantal keten. We hebben niet stilgestaan en we hebben een aantal keten kunnen doen. Dus eigenlijk de dingen die nu weer wel mogen, die pakken we mooi op. We hebben inmiddels het boek helemaal afgemaakt. We hadden nog een aantal dingen dat we moesten aanschaffen, een aantal apparaten dat we nog niet hadden gedaan. Dus ik ga jullie meenemen en kijk je ons voetdruk. Helemaal goed. En kijk, zoals je hier ziet, hebben we hier drie open manierbakken staan. Daar kunnen we onze stoofpotjes makkelijk in warm houden. En die stoofpotjes moeten natuurlijk ook warm worden. En dat warm worden, dat gebeurt natuurlijk in eerste instantie klaargemaakt worden. Grote steamer waar we onze hapjes in kunnen maken, maar ook waar we de stoofpotjes in kunnen warm maken. Dus dat is allemaal voor elkaar nu, dus daar zijn we hartstikke blij mee. Dat zijn eigenlijk een beetje de vooruitgang van de foodtruck op dit moment. En eigenlijk voor volgend jaar hebben we natuurlijk alles eigenlijk. Eigenlijk volgend jaar gewoon opnieuw. We hebben de toezeggingen van een heel aantal al terug, dus ik hoop dat we volgend jaar net als nu van juli tot en met september weer vol zitten. Ja, dat zou ontzettend mooi zijn, dus dan hopen we dat uit te kunnen breiden. Nou, voor de rest, ja, weet je, wij blijven met deze voet nu in leven. We houden natuurlijk een leuk zakcentje aan over met de catering en dergelijke. Ja. En het is hopen dat we nog beter kunnen omzetten in het volgende festivalseizoen. Maar gelukkig hoeven we er nog niet van te leven. We hebben allebei nog werk hiernaast. Dus daar hebben we genoeg bij. Nou, ontzettend bedankt voor het kijken allemaal. En hopelijk tot op een festival ergens. Wij vonden het leuk om te doen. Absoluut.